Het restaurant zocht er triest uit naar de brand van Justrioen. De ravage is grut. Een soort mensen komen del om te zien hoe het erbij leidt. We waren nieuwsgierig hoe of het er nu uitziet. Nou ja, het is treurnis. Het is echt pure treurnis. Wij wonen in Spijkenisse onder Rotterdam. En wij kamperen al 15 jaar in Ulrum en wij rijden hier heel vaak langs. En ja, dan, als je dit al zo ziet, dan is dat gewoon zo triest. Ja, indrukwekkend en sneu. Het is net voor het seizoen dat het seizoen is naar de knoppen. Heeft u hier wel eens gegeten? Ja. Gegeten, op terras gezeten, een kopje koffie gedronken, binnen gezeten. Dat wordt dit jaar natuurlijk, lijkt mij niet meer, dat je hier nog kunt zitten. Ik kan me haast niet voorstellen. Om de locatie veilig te houden, hebben skatenbedrijven zowel het gas als de elektriciteit en het water afsluiten. Er zal nou besjoen worden wanneer het puin oprommen wordt en de bouw van een nijpaan uiteindelijk zet ik in. Dat zal nog maanden worden. Dat is voor de eigenaars flink balen, maar het simmerseizoen gaat erdoor.